Er zijn 4 mensen aangehouden voor de schitterij juster in Ljouwert. 1 man is daarbij verwonnen rekken. Op achter de hoven waard vanuit een auto 4 keer sketten. Het badde juster moorn wils liet been op het dik wienen. Het slachtoffer koos zelfs het ziekenhuis berikken. Vanuit de steden komt kritiek op commissaris van de Koning Jorritsma. In de NRC van Sneun zei Jorritsma dat Friesland de positie van Tialf als retrietmekka zelfs deels uit handen had. PVV'er van de Galien wil dat Jorritsma waasje in de commissie tekst en uitlees uit Tialf jouwt. Een 28-jarige man uit Ljouwert is sneun om het leven kwam, nadat er skept waar toch een trein. De man stier bij de spooroergang in de Pieter Stuyvesantwei. Nevens tjoegen maar de telefoon aan het eer. De machinist waarschuwde de man nog wel, maar daar reageerde er net op het tijd op. De zonde editie van de Loop Leeuwarden hier een recordtal deelnemers, 5500. Je kon 34 kilometer keurje, maar ik draven oer 5 of 10 kilometer. Vanbij wie er een aparte kidsrun. De winnaar van de hele marathon wie de Keniaan Kamais. Bij de vrouwen wie Mariska Kramer de rapste. Joen en vannacht droeg. Het is heel bewolkt en zo'n graden. Mooi zinnen en het wordt 18 graden. Het bloed droeg.